De voorste pluk haal ik omhoog. Daarachter zet ik het lint vast met een schuifspeld. Verdeel de pluk in 3 strengen, het lint is je 4e streng. De meest linker pluk gaat over een pluk onder het lint. De rechter pluk gaat onder een pluk over het lint. Nu ga ik er steeds een pluk bij pakken. Het schuifspeldje mag eruit. Nu vanaf de andere kant gezien, zonder lint. Er is 1 pluk waarbij je steeds niets bij pakt. Ook die moet je verlengen door er een klein plukje bij te doen.
eventueel een schuifspeldje erin om de vlecht op zijn plaats te houden. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!